Zo, een hele goede ochtend. Lieve YouTube-kijkers van de Stofjes, daar zijn we weer. Zondagmorgen praat. En yes, wat ben ik blij. Wat ben ik blij. En ik denk niet alleen ik, maar meerdere natuurlijk. Want we mogen weer gaan sporten. Dat deed ik natuurlijk al met hardlopen. Maar ik bedoel, qua voetballen. Gisteren weer even met de meiden weer op het veld geweest. Woensdag natuurlijk ook al. Heel even kort, maar dan moest er weer voor 8 uur. En nou ja, gisteren weer eventjes weer opnieuw getraind. Dus dat was wel fijn. En lekker. En nou ben ik wat eerder met het hardlopen. Omdat ik straks om 11 uur ga trainen bij Juliana. En dan moet ik ook erbij zijn. Half ongeveer aanwezig. Kunnen mensen eventueel komen voor een wandeling of even te tapen. Want ja, daarvoor ben ik aangesteld. En dan kunnen we beginnen in de hoop dat we dan ook binnenkort ook weer de competitie mogen opstarten. Dus ja, dat is belangrijk. En dat is niet alleen voor mij belangrijk, maar gewoon voor iedereen. Sporten is goed voor je lichaam. Dan kun je zeggen dat sporten altijd gezond is. Want als je overal te veel voor zet, dan is het ook weer niet goed. Maar ja, het kan ook zijn dat het door het toedoen van anderen, dat je daardoor geblesseerd raakt. Ja, dan is het niet meer gezond natuurlijk. Maar ja, ook daar heb je dan weer trainingen voor. Hoe beter je traint, hoe minder, normaal gesproken, hoe minder blessuregevoelig dat je wordt. En ja, dat zijn van die optelsommetjes. Goed, we mogen in ieder geval weer. Lekker. Vandaag 3 rondjes, omdat ik natuurlijk weg moet. Anders moest ik te vroeg op. En ik had de wekker wel gezet. Maar ik ben een half uurtje lang blijven liggen. Nou goed, dan wordt het voor mij ook korter om te lopen natuurlijk. En dan moet je een compensatie maken. Nou, dan maar 3 rondjes. Het tempotje was niet verkeerd. En ik heb het idee dat mijn lens in mijn hoed zit, dat ik niet even kijken. Maar dat. Hij zit echt niet goed. Ik denk dat hij eruit valt zometeen. Maar dat kan niet. Waar was ik? Oh ja, trainen. Nogmaals, ik hoop dat we in ieder geval weer de competitie weer kunnen gaan starten. Zowel met de meiden als bij de senioren. Dat we nou eens toch nog een redelijk competitieverloop kunnen krijgen. In plaats van zo'n half pakken gedoe. En ik ben benieuwd. Dat is natuurlijk voor heel veel Nederlanders en sommige bedrijven een goede aanlating dat vrijdag een groot gedeelte is opengesteld. Helaas nog niet voor de horeca. Daar moeten we nog eventjes mee dealen. En ik zou het oprecht sneu vinden als over 2 weken nog steeds gezegd wordt van de horeca gaat niet open. Soms snap ik niet. Die hebben het over het algemeen best goed voor elkaar. Tenminste, als het dan gaat over restaurants of iets dergelijks. Voor cafés is het natuurlijk iets moeilijker. Zeker als je dan meespreken een soort bar dancing hebt. Ja, de meeste mensen willen toch gaan staan, willen bij elkaar gaan staan. Ja, en dat is dan het lastige. Dat kan dan even niet. Maar goed, dat komt ook wel weer goed. Nou, ik ben in ieder geval weer thuis. Kort praatje weer. Ik zeg in ieder geval tot de volgende zondagmorgen praten we weer. En dan kijken wat het dan weer schaft. Dus ik zeg in ieder geval tot de volgende keer weer. Als je dit praatje weer leuk gevonden hebt, dan ga een blauw duimpje omhoog. Even abonneren op de kanaal. Dan komt het allemaal weer goed. Riempje. Dus ik zeg fijne dag allemaal en ik zeg tjoe.